Yes, Marius Ola, hier van Strukkel, Manitoba. Vandaar is morgens de vierde. En vandaar wil ik mal een Mexicanische maaltijd maken. Dat noemt zich alambre. Dat wordt lekker was dat wordt Drut zijn, Drut. Aber wir haben erst mal nase Shish Kebabs, das war so harten Fleisch auf eine Stange abgespeckt, das nase Alambres, wenn die haben auf eine Isa-Stange oder Isa-Drut. Und nu doen ze dat on dat Drut, on de sticks, on de stekken merken. Merken ze bloß Fleisch en tacos on dat Drut. Dan namen ze tacos de alambre. En van daar wou dat van rindfleisch merken. Tacos de alambre de res. So, ik weet mal wezen wat er alles te gebruiken. Welkom hier. Dankzij. Okay, hier kan je dan eenmaal zijn wat we alles gebruiken willen. Hier hebben we sirloin steaks. Dat zijn zeer fijn weekend vlees, maar eens gelijk vielleicht andere, maar dat is rindvlees. Die kan dan zo gebruiken wel, maar dit is met week. Plus ook andere soorten rindvlees wat ook zeer week is. En hier hebben we wat ze noemen molcajete. Hier hebben we van de salsa bij merken. Dat ja, plus een zeer fijne, dit is van een volcano. Stein gemerkt, den haben wir von Mexiko gekauft. Und hier haben wir ein Pilzchen, einzig gleich nicht, die kann ich dann utloten. Hier haben wir Jalapenos. Hier haben wir Corn Tortillas. Ich kaufe nach Mehl Tortillas, die kann ihr auch brauchen, weil ihr wollt. Hier haben wir Pepper und hier haben wir Spark oder Tocino oder Bacon, das wir im Englisch sagen. Hier habe ich bitter Käse, das ist Mozzarella. Hier kann ich auch einen Käse brauchen, aber Mexikaner, die brauchen immer Queso Oaxaca oder wenn es so erfährt. Und hier haben wir noch Bacaljan, Tomatos. Die werden wir von Salsa merken. Und hier haben wir Zitronen, die werden wir über dem Fleisch. Hier haben wir noch einen Aguacate, den hier über den Taco. Hier haben wir grobe Salz, das werden wir auch brauchen. Und hier haben wir eine Sippel. Und hier haben wir so eine grobe, so eine grote Peperschoten, so eine Bell Peppers. Hier haben wir eine rote. En ik geloof nu dat hier alle gewesen wat we nu brücken willen. En nog een ding wat ik het meeste gegeten had, hier had ik nog een potje peper, zou je vielleicht zeggen. Die wil ik brücken te maken salsa hierbij. So, immer haben, nu willen we dat met twee snijden en eruit maken en nou wil ik weten wat we het nächste doen. Dankzij. Okay, wat we hier hebben is, nu heb ik het vlees twee gesneden, dan wil ik door een klein beetje peper even. En dan een klein beetje grobe zout. Dan wil ik daardoor dan ik een beetje citroen even, een halve citroen beetje zo even vlees. En dan een klein beetje degraderen. En dan willen we dat laten een stootje zetten. Vielleicht een stunde of een halve stunde of zo, wat dat andere al eruit is. Dan een beetje citroen even door. En dan wat ik hier dan nog heb, dan heb ik sippelen zeer fijn twee gesneden met een paar jalapenos, en je dan habaneros, wat we hadden niet. Dan ik daar ook een klein beetje zout op, zo'n grove zout, als je zijn kan. En een klein beetje peper, en daar doen we dan de andere halve citroen op. Dat staat. Ja, en dan dat met degraderen, helemaal degraderen, en dan wordt het, ja, dat citroenjuice alle neer. Limon, goede limon. En dan dat met degraderen, wat ze dat over hier in de tacos nemen, schmeckt schändlich zijn. Dat is maar wat anders, dat is bloß einmal eten met schaal. Dus het staat nu laat voor dat zetten. Dat vlees krijgt zo, nog helemaal klein met degraderen. Ja, dan fijn citroen beetje even, niet te schrijven, veel wat je dat te zuur, dat is een klein beetje. Ja, met zout en peper. Nu willen we dat met, en hier heb ik den spark twee gesneden. Die wou dan later iets maar uitbroden, maar ja, dat is wat we nu hebben. De sippelen, perkelt en dat vlees. Nu wordt dat hier te zien zaten en dan wel wat anders. Dat salsa merken. Dankzij. Oké, nu dat we leren dat het vlees een beetje marineren zal, een beetje week worden met de citroen te maken, de sippelen. Dan willen we dat salsa merken. Hier hebben we 2 bacaljan. Hier hebben we een beetje chesnik, ajo. Hier hebben we 3 jalapenos, viele brokken serranos, maar we hebben niks in de peperschoten. Hier hebben we een beetje sippel. Nu willen we dit al een beetje bakken. En dan willen we salsa merken. Dat wil je goed wezen. Dankzij.
Okay, nu hebben we de pan hier en dat alle beren. Nu werden dat alle bakken, met zwartmerken, met bakken. De jalapenos, de sippelen, dat chesnik en de bacaljan. Dat alle een beetje bruin merken, goed merken en dan werden we salsa merken. Dankzij. Oké, hier kan je zien, nu vangen we aan de peperschoten en alles fijn te bakken. We vangen een smak zwarte gloed. Als je dan de peperschoten afschalen, bak dan niet. Ik leg dat we een beetje verbrandetje smaak heeft. Kan je zien, de bacaljan die vangen ook al een beetje bruin te worden. Dan zijn de meeste eruit. Ja, dat we dan doen. En de pan die bloos een beetje bakken. Velen doen de tomatoes ook afschalen, maar ik doe niet. Ik doe met alles toe. Schmeckt bloß alles sehr schön. Und hier so habe ich all was Zeppelin. Das ist ein bisschen Chesnik, krieg hier. Das tue ich noch näher eine Tee Chesnik. Wenn ich alle gebackt habe, da werden wir Salsa merken. Aber ja, das backt hier sehr fein. Kriegst es dort over. Bloß eine Pan dreig backen. Dankeschön. Okay, nu zijn we ready zum Salsa merken. Und das ganz erste, was wir dann tun, ist dann da een potje eenmaal zout nemen, dat helpt dat al een beetje alle fijn merken. Zo, die beste is het staat, wel niet te zijn. En dan doen we een stuk 5 kleine grove peperbolletjes nemen, een stuk 5, 6 kleinetjes. En dan doen we dat is dit fijn merken, dat is schon sehr fijn. En dan fangen we aan met dat eine Tee Chesnik. En dan doen we dat sehr fijn merken, dat is dit. Weil je waar hier so schier, dat schiert nach Bahn von den Steinen und wird so auf und das gibt doch das ein wunderschönes Geschmack. Und dann fangen wir an mit den Sippeln. Das ist das. Ich bin sehr Fan. Und dann muss ich bloß Zeit nehmen, weil es gut ist, dass man immer Zeit nehmen. Ich habe uns bestenkt, weil die Indien früher hier schon mal durch eine Kirche gesehen haben und Salsa gemerkt und wer weiß nicht was alles. Ja, nou de Sippeln ist das. Und dann nur dort, dann tun wir die Eetschaken, die jalapenos, en dan te laatst doen we dan nog de bacaljan. Ja, dat eerste stootje, dat schafft sehr fijn. En dan hebben we hier de peperschoten. En dan werden dat eerst uitleggen. Ik heb hier nog 3 chiles en wat ze naam chile de arbol. Dat zijn kleinetjes, zeer kleinetjes en zeer heitekjes. Ik word er 2 in de stad maken. En dan gaan we die ook fijn merken. En daar wordt het op eerst hebben. En dan nog moet frieren, dan moet er bloos een hoop van de salsa aannemen. En dan wordt het chip. Nu vangt het aan veel worst te worden. En nu worden we dan nog de peper, de jalapenos. Dat eng een beetje afsnijden, de stengel. En dan werden we dat ook van fijn te maken. Kijk maar dat. Dat zijn fijn gebakt. Nu wil ik dit hier fijn waschen. Ja, zie kijk maar dat. En dit is ook een steen. Dat is alle uitgehakt van zo'n steen van een vulkaan. Weil es van Wummel een boy is. Vier gespierd. En dat komt je dan in de gesmolten steen eruit. Dat is van wat dit is. Ik kijk maar dat. Ja, en dit is een beetje meer arbeid dan zo'n 1000 laktische liquidora. Maar ik weet enig zijn, want dat is wat fijn zijn. Daar wat ik dan doen is dan dat ik nog vang ik dat sprets nog maar een beetje. Dan moet je nog maar een beetje oppassen. Maar dat moet je einer dort dan een schaalje gaan. En als ik dat niet aanlaat. Maar bij Emma nu wordt dat dit doen. Nou wordt je wijzen wat het is vorig is. Maar dat smaakt was wunderschön. Dankeschön. Okay, nu zijn we fertig met het salsa. Nu ga ik dat hier halfweg mushy. En want je dat niet saltig genoeg is, je kan immer smaken en dan kan je een beetje meer zout bij. Maar ik weet hier een beetje meer zout bij. Maar ik heb hier een beetje cornchips en ik wil een beetje zo'n salsa op. Ik heb tacos maken. Maar dat smaakt wel wunderschön. Dat verraadt me uit dat je gemerkt hebt. Nog eenmaal. Dit wil je ook verder rijden. Wil je niet zo'n steen als dit hebben? Dat zou je ook aan een andere groep. Dat wordt niet zo schön smaken. Maar jij in Mexico voor.
Ich hab gedacht, so, das ist das wird. Das wird sehr special. Schmeckt bloß sehr, sehr schön. Dankeschön. Naja, nu haben wir den Disco hier Bern abgestellt. Ich habe den leer in Foto, aber ich kann auf dem Dash absagen. Und nu werden wir das Speckbrot broden. Ja, das war das erste Brot. Ja. Nu wollen wir bloß abwarmen, dann werden wir das Speckchen nehmen. Dankeschön. Okay, nu haben wir den Speckchen Bern und nu wollen wir den Brot broden und dann wollen wir das ewig alle. Erste Mal. Jetzt ist sehr schön. Naja, dann lässt uns Luther war hier, wenn wir den Speck Score haben und das andere nehmen. Dankeschön. Okay, da haben wir uns mit ganz fertig geschnitten, wie man will lernen, was das Speck ist. So dann wollte ich mal wissen, wo ich da so eine grüne Pepper schaut. Eigentlich dann hier und da. Bloß ist der, check dir mal. Hier ist es an der Bilderkante längs geschnitten. Das ist viel einfacher. Gut, und dann habe ich das hier al voets, das dort los, das eng. Schneide ich durch mit Länge und dann das dort fertig. Und hier kann ich dann bloß ein paar Mal jetzt das. Wenn ich will einen Töffel quosen und dann ist dort fertig. Ich wollte noch einmal wissen, das ist ein Roten. Der große Eng, das durch den Oingen. Dann das ist das. Dann darf ich wegfordern mit lang, das so ich da und so wieder. Check mal das. Hier das Eng, das ist Schmack aufschneiden. Und hier der Biedek ist noch so dort. Ja. So einfach erst dort. Wenn dann einmal mit Druck erst mit irgendwas fährt, dann der einer dort das was ein bisschen Teachboard. Nu wird das alle zwei schneiden und dann wird ich diesen die Pilzchen, da kann ich ja genug wiesen. Die Pilzchen wird dann auch zwei schneiden, einmal in der Half, dann ist das. Ja, und dann wird es da. Ja, schon sehr fan. Bloß hier ist das bei den Sturm, das ist eine Half. Dann so. Ja, check mal dort. Krijgt es dort. Dort geht actually noch ein bisschen schön. Okay, dus dort wo wir dann alle die Seppeln und alles und dann wo wir das reinmerken zum Luther broden. Dankeschön. Wir lassen das Bacon das fängt an zu broden. En wenn wir dort een spoor haben, dan willen we dit al ook. Dan willen we eerst dat vleesbruin broden. Dat bacon, dat spek daar we maar het eerste dat we dat vaat hebben om dat vleesbruin broden. En daar hebben we pilsje 2 gesneden. Hier hebben we de grote peperschoten. En ik heb er nog 2 jalapenos gemaakt. Dat ik die eigenlijk hier nog voor mij maken. Eins, die würden vielleicht nicht wählen, das sind vielleicht zu stark. Aber ich da noch dann noch her, wenn ich das Fleisch und alles drin honorieren da. Dat ik er nog einmal 2 jalapenos mache. Da sind die Zwiebeln. Und da ist der Käse und hier ist uns wunderschöner Salsa. Und da haben wir die Eierleide Zwiebeln. Ich habe ja Geschmack, schmecken sehr schön. Habe ich nie gewusst. Ich habe das Rezept nu kurz gefunden. Aber ja, nu ist er bald bereit. Dankeschön. Okay, wir lassen das Bacon, das Speck ist gut. Da war das gerührt. Du hast mit so einer Kante, dass ich mal wieder broden lässt und dann wollen wir hier was Fett haben. Und dann werden wir das Fleisch broden. Okay, nu sind wir bereit zum das Fleisch zu nehmen. Haben wir das meiste Fett gehabt. Baby! Jetzt ist es auch wahrscheinlich. Nu werden we dit vlees met bruin broden en dan werden we het andere ook al even bruin broden en dan werden we tacos maken. Dankzij. Yes, dat vangt ook smaak te lopen. Nu doen we het vlees bruin broden en dan worden we weer alle. Zeer fijn. Oké, dat vlees is met goed en dan doen we een type pinch snijden. Hier gaan je dat met trouwens bij dat vlees, dat kan er op dan worden dat rijden was, maar achter dan maar eens. Zo, kijk maar dat. Direkt gestart und dann haben wir das feine, feine Fleisch genommen. Dann lassen wir das mehr gut. Von der Peter eine Tortillas, eine Tacos nehmen. Das ist sehr fein, check mal aus. Sehr fein. Nu lijkt het bereit voor het ewig nemen.
Okay, nu zijn we uit van de sippelen doen aan. Dit doen we het eerste, dat die een type nemen. De andere dat doen we dan te laatste peper zouten. Ja. Graag te start. Vlees bij stoffen is het te handig. Dan in dies gehaald, dan kan einer dat zo fijn aan mijn tapijt schuiven daarboven. Blijft dat fijn uit. En die mijn hierin brood dat zo fijn. Ik heb dat zeer fijn. Alle tegelijk brood en dat blijft alle fijn uit. Zeer fijn. En dan aan de seppelen is er van de glasje gesloten, dan doen we de pilsje er nog allemaal. Dat deed niet zo lang wat ik was aan. So dan doen we die met de seppelen broeden. En dan deze squash aan, dan doen we nog de peper zouten en dan eenmaal alle deze brood en dan zijn we eruit. Kijk maar dat. Dat werkelijk smaakt. Het richtig bouwt zo zijn. Oké, nu laten we de seppelen, dus dan zo maar fijn doorgebroed. En dan wat we dan doen, is dan doen we dat weer allemaal. 2 jalapenos afgesneden en dan de seppelen allemaal. De peperzouten. Dat dit je niet zo lang, wat ik wou dan. Dat geeft maar weer 2 stukjes. En dan gaan we dit alle doorgebroeden en dan zijn we uit om tacos maken. Voilà. Dat wordt wel zeer fijn smaak. Nu gaan we dit doorgebroeden. En dan van daar weer. Dat is zeer fijn. Zeer fijn dit dat. Ja. Yes, dat hebben we nog helemaal met doorgebroed, maar de peperzout en alles zo een beetje fijn week te worden. En dan worden we het vlees al doorgereden en dan nog helemaal doorgekappen en dan zijn we uit om tacos maken. Oké, nu is het tijd om dat vlees, dat bacon en dat vlees en alles doorgereden hier. Graag is dit. Hoi, hoi, hoi. Ik weet, hij kan nog veel meer vlees maken. Ik denk van hier niks te veel vlees. Ik zeg hier van hier maar de einzige wat die eten wordt, ja, het gaat keine. Maar ja, nu wordt het een stuk klein doorgebroden. En dan willen we van tacos te maken. Ja, direct maar zeer fijn. En die kan er ook immer een beetje smaken en verruit, maar dat weet je ook, dat het smaakt en dat is ook een beetje saltig. Dat wil je niet. Zo saltig wil het goed maken. Maar ja, nu laten we dat wat zeer fijn smaken. Richtig en weer zeer fijn. Ja, je kan het nog een beetje smaken, maar opeens niks saltig genoeg is, dan kan je dan een beetje zout nog maken. Ik wil hier nog een paar kleine beetje zout maken. En ik heb zover de peper weer ook niet ganz genoeg, ik wil een type meer peper maken. Die kan je dat dan dus dan wel. Maar dan weet je, gewoon een beetje maken en dan weet je. Maar niet heb zover dat heeft me van die gelijk. Dat is zeer fijn. Nu wel dat even gedaan. Dankzij. Oké, nu hebben we een grote kamp van zo'n tacos alambre rijden. Nu maken we nog het even. Ik kan het hier al aan, dan kan je dat zo rijden meer als dat jankert. Ik ben van die alleen. Nu heb ik plötzlich genoeg meer tacos voor mij. Maar ja, dit is zeer fijn. Want dan kan je dat zo meer als dat fehlt. Ja, dat vlees en dat gereinigd, dat is alle rijdt. Nu heb ik dat hier zo am dies genannt en daar willen we zo'n tacos maken, wat ze dan in Mexico doen, wat ze noemen tacos al alambre. Yes, ik wil je nog een ding wijzen van jou. Dat weet je vielleicht al over, als is dit, den Stein eruit nemen, die was helemaal zo dit. En dan eenmaal weer draaien, en dat, wat is het? Ja. En dan staat er buiten. En dan wil je wel een smakke sneetjes hebben, dus we hier al hebben. So, kijk je mal uit. Daar snijd je dan met een maas als dit neer. Ja, ganz braune Schal.
En dan neem je bloß een lepel. Dan aan de buitenkant schaal dus het staat. En dan gooi je er eenmaal de lijn. En dan ga je fijne sneetjes door. Dat schaft je später als ik den Cambrai eerst niet aanhouden. Maar ja, kijk maar daar, dan ga je door fijne sneetjes staat. Right voor onkas. En wanneer nog wat pijn gebleven is, dat je met een lepel bloß fijn uitschaben. Dankzij. Oké, dan werden we ons nu zo'n taquitos uitmaken. Tacos de alambre. Nu hebben we het flesje al eruit, zoals je zien kan. Nu laten we hier wat vlees uitmaken. Ik heb hier een grote val verloren, want we schaas aan. En nu wil ik plus een salsa uitmaken. En dan kan er allemaal wat vraagselen staan. En dan wat we dan hier doen is dat vlees wat we hier nu een beetje opwarmen. En daar hebben we hier een karntortillas, daar hebben we een meeltortillas. Die warmen we ook op. En dan hier, dit is wat het special maken dat. Dat is zo'n mozzarella keizer, queso Oaxaca. Dat doen we hier aan de stitsen even. Ja, krijg ze staat. Oh, backweights zijn dit, wat we daar zijn doen. Ja, krijg ze staat en klein beetje even. En dan wat we dan doen we een daagsel even, wat de hert al erbij blijft. En dan wat is versmalten is, en dan doen we het in de tortillas neer en dan eten we. Dankzij. En wat we zijn, dan doen we hier een klein beetje water neergeven. En dan dagen we dat touw. En dan steamt dat door en dan wordt het in Käse fijn versmelten. Sehr fijn. Oké, nu laten we dat is nu uit. We hebben hier meeltortillas en karntortillas. En dan hebben we de Käse zo fijn gesmolten. En dan doen we dat zo steert hier, zo steert ze neer. En dan wordt het aan de schijf neer. Oh, backweights zijn. Dit zit werkelijk een schijn smaken. Dat ruikt het zeer schijn. Oké, dankzij. Nou ja, mijn laatste, we zijn eruit te weten. Ik wil je plus wijzen. Kijk maar dat. Krijg de staat. Dat Käse en alles zo fijn versmalten. En nu willen we eten. Yes. Oké. Dus ik kan maar zeggen, we niet vergeten dankbaar te zijn voor zo'n schöne maaltijd, dat we nog helemaal te eten hebben. En hier, wat we hier hebben, hier zijn de angeleide sippelen. Met een beetje jalapenos te maken, dat heb ik bloos met een beetje zout en peper, een beetje citroen, limones. En een stunde of 2 stunden liggen gehad. En dan hier hebben we avocado. Dat we dort was staat neer. En dan, dit is hier dat wunderschöne salsa, wat we hier hebben. En daar maak ik dus einfach een gouden lepeltje van neer. Dat smaakt werkelijk schön. En daar werden we dat moet smaken. Het wordt nog een klein beetje zouten, voor alles hoop. Ik leg hem maar groot zout, dat smaakt beter voor mij. Maar jeder kan je zussen wel. Zo, hoe zijn we dat? Dat is een beetje zeer grote burritos, maar ik heb een grote meal, ik laat er wat schaffen. Nu wil maar zijn. Ik wil zeggen, dit is wat ik hier heb gebruikt om dit allemaal te maken. Dat is het weer. En deze sippelen, proef dat ook nog. De sippelen fijn versnijden en dan met citroen even, met jalapenos en habaneros. En zout en peper. Dat smaakt dus zeer schön. Smaakt alles schön. Proef dat ook. Dankzij.